Hallo, wilt u mij vertellen wat u hier maakt? Dit zijn armbanden en sleutelhangers en allemans-eindjes. En hoe maakt u deze? Dit wordt allemaal met de hand geknoopt. En hoe bent u erbij gekomen om dit bedrijf ooit te starten? Mijn man die heeft vroeger gevaren en die heeft lesgegeven in splitsen en knopen. Als iets niet lukt, dan zegt men, de wal keert het schip. En wat houdt dat dan in? Dat je niet verder kunt. Dat is wel mooi inderdaad. Ja. En een schip op het strand is een baken in zee. En wat houdt dat dan in? Als ik vaar en er zit daar een schip op het strand, weet ik dat ik niet die kant op moet. Oh ja, want daar blijf je vastzitten. Ja, En kunt u mij eens wat vertellen over wat voor moois u hier maakt? Uw vrouw had het me al een beetje verteld, maar u was vroeger schipper? ja. Ja, ik ben bootsman geweest en ik heb lesgegeven in splitsen en knopen. En ja, dat wil ik nou proberen uit te dragen naar jongelui, en ook ouderen nog. Maar daar staat tegenover dat ja, heel weinigen willen dat nog. En waarom is dat, denkt u? Nou, omdat men, hoe vervelend het ook klinkt, de jeugd liever zit met de vingers op een op een telefoontoestel, dan iets creatiefs te doen. En je leert er nog wat van. Maar ja, dat zijn dingen, die heb ik niet in de hand. Nee, jammer genoeg niet, hè? Nee. Maar op deze manier probeert u de jongelui toch een beetje nog allemaal. Ja, ja hoor. En wij zijn dus lid van het IGKT, International Guild of Notaires. Wij hebben 1200 leden over heel de wereld. En ik ben de voorzitter van het Nederlandse gedeelte. Oh, en u reist dus ook rond door de hele Ja, wereld? en wij gaan naar Engeland, Frankrijk, Duitsland, En welke taal spreken jullie dan met z'n allen? Engels Engels. of Duits. Ja. En dat is dus maar net van wat men wil. En wat vond u het leukste land? Ja, ik heb eigenlijk geen voorkeur. Om het dood eenvoudige reden, elk land heeft zijn plussen en zijn minus.